is een jaar geleden ongeveer is er ergens een idee gekomen van een Scala-fan trouwens, in Duitsland. Die had een nummer van Scala, een metal-versie van gemaakt. Steven is daar, vond dat allemaal fantastisch en is daarmee naar mij gekomen en ook naar Yves. We kennen elkaar al heel lang van voor en achter de schermen in de rock'n'roll wereld. En nu staan we 9 maanden later eigenlijk, 9 maanden hard gewerkt, 3 maanden vergaderd, ongeveer zo, met Brides of Lucifer, 6-koppige metalband en 13 brides, en dat zijn zangeressen, op het podium van Graspop. Er is muziek, dat is een facet. Er is natuurlijk decor, er is kledij, er is riemen. Er is heel veel werk aan geluid en lichteffecten, aan bewegende dingen op het podium. Die dames krijgen een persoonlijke verhuisdoos. Allemaal op maat gemaakt. Ze hebben maandenlang aan gewerkt. Dat zorgt er natuurlijk wel voor dat die 13 verschillende individuen, elk individueel gekleed, gemaakt, dat ziet er fantastisch uit. Toen ik dat verhaal hoorde dat ze eigenlijk zangeressen op een metalfestival worden plaatsen, vond ik wel dat die er moesten staan. En dan in mijn gedachten werd die zo ondergedompeld in de metalwereld, om dan eigenlijk te herrijzen als furieuze, sterke dames. En ik heb dan een heleboel schetsen gemaakt en daar hebben we een selectie uit gemaakt. En ze vertolken die rol echt met alle eer. Ja. Deze is mijn hoofdding dat ik aanhoor. Zo lijkt een beetje alsof ik naakt ben, maar deze komt er dan nog over. Zo'n beetje skeletachtig ding, daar heb ik altijd veel hulp nodig. En dan mijn hoed, hè. Vind ik het schoonste. Voilà.